Nou, jongens en meisjes, wij gaan vandaag een hele bijzondere les meemaken. En jullie gaan ook allemaal meedoen met een wetenschappelijk experiment. Dat experiment houdt in dat de band op 2 verschillende wijzen les krijgen over ons sterrenstelsel. En dus wordt de groep in 2 splitst. Welkom bij Venus, de tweede planeet als je vanaf de zon kijkt. En ook onze buurplaneet. Eén groep krijgt ouderwets les met een De filmpje. eerste reuze planeet die we tegenkomen is Jupiter. Wilst 20 meter verder alles een stuk spannender is. Zit die goed? Ja. Oké. Wat zie je? De ruimte? Je ziet de ruimte. Hoe weet je dat dat de ruimte is dan? Ben je er eerder geweest? Nee, omdat ik allemaal sterren zie. Oh, je ziet allemaal sterren. Kijk eens om je heen. En naar boven bijvoorbeeld. Nou, het doel van het project is dus om te zien, diep leren, dus echt dus gebruik maken van alle zintuigen. Om te zien dat Ben dus 30 langer de kennis bij zich houden. En onderzoek wie is dat wel uit. Als je echt jaren zien en veel, als je dat allemaal in één keer gebruikt, dat is langer dingen dan haast dan wanneer je alleen nog luistert of wanneer je iets opschroeven moest. Het bloot vanzelfs wolskwallen. Dus hoe 2 mannen krijgen beide groepen een toets over wat ze nog weten van het sterrenstelsel. Wat hem eigenlijk leert, Jort? Hoe de planeten om de zon heen draait. En we hebben de planeten leert. En hoe vind je het om zo les te krijgen? Ja, gek, maar het is wel heel erg leuk. Leuker dan gewoon uitleg. Ja? Dat is dit lauwer als dan een video's just. Ja.